Vandaag is het woensdag 1 juli. De eerste dag van juli. Ik zit op mijn werk. Het kantoor is rustig. Veel collega's zijn al op vakantie. Op mijn bureau staat een kop koffie. Mijn naam is Nadia. Ik woon in Utrecht. Ik werk bij een zorgverzekeraar. Dat is een bedrijf voor zorgverzekering. Ik doe administratief werk. Ik werk 3 dagen per week. Maandag, dinsdag en woensdag. Donderdag en vrijdag ben ik vrij. Mijn collega Merjem is ook op kantoor. Zij vraagt naar mijn plannen voor de zomer. Ik heb 2 weken vakantie in juli. De tweede helft van de maand. Ik heb al een paar ideeën. Ik wil naar het strand, misschien naar Scheveningen. En ik wil een museum bezoeken. Misschien in Delft of in Amsterdam. En de kermis. In Tilburg is elk jaar een grote kermis in juli. Merjem is enthousiast. Zij gaat zelf volgende week naar Spanje. 3 weken. Ik ben een beetje jaloers. Maar ik ben ook blij. Utrecht is mooi in de zomer. En donderdag en vrijdag ben ik altijd vrij. Dus ik heb genoeg tijd voor uitstapjes. Na het werk ben ik naar huis gefietst. De zon scheen. Het was warm. Bijna 30 graden. Thuis heb ik een glas water gedronken en ben ik op de bank gaan zitten. Ik heb een notitieboekje gepakt. Bovenaan de pagina heb ik geschreven: plannen voor juli. Het wordt een goede maand. Dat voel ik.